vanuit Chappedoorn zijn we terug op de Friedhof in Maastricht. Tot 8 uur hebben we hier live uitzendingen met LN Radio en TV vanaf de opening van de Limburgse vastelavond. Dadelijk chef Diederen, dadelijk Fabrizio, dadelijk W3. Maar nu op het podium de Duitsstalige Limburgse band Uitgeleen, Waanzin. Voor onze rondje polkaartjes. En veel boeren afgezond. Nou, beetje Duits gerokt. Jongens, onze tierenensemble jumpen. Waanzin! Allemaal die handen! Die handen, die handen, die handen in de lucht. Die handen, die handen, die handen in de lucht. Die handen als toes. Die handen in de lucht.
Warum schickst du mich in die Hölle? Eiskalt lässt du meine Seele